Een opgehitste massa, misleid door Japanse propaganda, meende dat vrijheid hetzelfde kon betekenen als wanorde en terreur. Na de capitulatie van Japan bleef Indië nog enige tijd onder controle van het Japanse leger. Patrouilles in de straten van Batavia voordat de geallieerden de macht overnemen. In de verschillende kampen waar de Europeanen door de Japanners waren samengebracht, wachten zij die deze hel hadden overleefd op redding en bevrijding. Met een Catalina, een vliegboot van de Nederlandse marine, arriveert op de rede van Cheribon de commissie-generaal met haar staf, vergezeld door dokter Van Mook. Zij zal in Cheribon belangrijke besprekingen voeren met de Indonesische autoriteiten. In gezelschap van de Indonesische premier Sultan Syahrir begeven de leden van de commissie-generaal zich naar het hotel in het bergoord Linggarjati bij Cheribon, waar de besprekingen plaatsvinden. Ook Sukarno, die de conferentie als waarnemer zal bijwonen. Tijdens de conferentie werd de basis gelegd voor volledige overeenstemming tussen Nederland en Indonesië. 2600 man van de 7 december divisie zijn zojuist met het stormschip Volendam uit Holland in Tanjung Priok aangekomen. Om het zekere voor het onzekere te nemen worden passerende voertuigen hier en daar aan een korte inspectie onderworpen, maar ook hier gaat alles in de beste harmonie. De toestand werd onhoudbaar en de noodzakelijkheid werd ingezien politioneel in te grijpen. Op 21 juli 1947 landden de mariniers op Pasir Putih. De verhouding met de bevolking was gunstig en bij het naderen van onze troepen keerden velen naar hun dessa's terug. The Security Council of the United Nations issued the sternest resolution in its history, calling upon both sides to cease fire immediately and compose their differences by negotiation. But between the antagonists, resentment had become too intense and distrust of one another too deep, even on the part of leaders like Acting Governor General Van Mook, inclined to moderation. What is the basic trouble between the Dutch and the Indonesian Republic? Our trouble is not with the Republic, it is with this present self-appointed Republican government. It is unable to provide anything like a regular administration. And among reasonable men in the opposite camp, like Indonesia's Tambu, the feeling of distrust was equally strong. The Republic of Indonesia has been functioning with an independent government for over 2 years, yet the Dutch are trying to reimpose colonial rule. De officieren en manschappen van de TNI begeven zich naar de wachtende vrachtauto's. Een bekende naam voor u allen, is het niet? Een naam die bij tijd en wijle ook geschreven staat over de buitenpost van uw jongen over zee. Kom eens kijken wat ze hier al zo voor elkaar fixen. Beste ouders, Jo en Ver, hier is Rob. Ik ben blij de gelegenheid te hebben jullie op deze manier een groet te zenden. Ik wens jullie een paar prettige kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. Ik moet nu sluiten, de hartelijke groeten, ook voor alle familieleden en bekenden, en tot een spoedig weerzien. Dag. De man die deze rij opent is de sergeant Barrois en hij groet zijn familie, de familie Barrois in Den Haag, Voorthuizenstraat 38. Beste ouders, Jo en Ver, hier is Rob. Ik ben blij de gelegenheid te hebben jullie op deze manier een groet te zenden.
Met de regelmaat van een chronometer worden de manschappen boven het gestelde doel, het vliegveld Maguwo, afgeworpen. Vanuit de buitenwijken trekt men met snelheid en behoedzaamheid de Republikeinse hoofdstad binnen en worden de belangrijkste punten bezet. Per jeep wordt de president der Republiek Sukarno afgehaald en naar het Nederlandse hoofdkwartier vervoerd voor een onderhoud met de Nederlandse bevelhebber. De vlaggenparade waarmee dagelijks de dienst aanvangt, is ook bij de Siliwangi-divisie een plechtig moment waarbij de correcte houding der troepen de bezoeker dadelijk opvalt. Het symbool voor een goede verstandhouding. ...27 december 1949. Een dag van ingrijpende betekenis in de geschiedenis van het Koninkrijk der Nederlanden. Op deze dag wordt in Amsterdam de soevereiniteit over Indonesië overgedragen. Na de voorlezing van de akte van bevestiging, die de nieuwe rechtsorde bekrachtigt, wordt deze akte eerst door Hare Majesteit de Koningin en daarna door de verantwoordelijke Nederlandse ministers ondertekend. Na deze verklaring plaatst Dr. Anders Hatta zijn handtekening onder de akte van overdracht. Het Wilhelmus. Onder de tonen van het Indonesische volkslied gaat vervolgens de rood-witte vlag in top. Twee Dakota's hebben de president en zijn gevolg uit Yogyakarta hierheen gebracht. Na een kort oponthoud begint dan de intocht van de president in de hoofdstad van de Verenigde Staten van Indonesië. Het wordt een triomfale rit van het vliegveld naar het paleis aan het Koningsplein. Onze soldaten komen naar huis. De Grote Beer is het eerste troepenschip dat in 1950 ons land binnenvaart. Op de sluiskade in IJmuiden staan honderden familieleden, sommigen met grote spandoeken waarop de namen van militairen aan boord zijn geschilderd. Eén voor één zetten de soldaten weer voet op vaderlandse bodem. Ieder vervuld van eigen gedachten. Sommigen vol vertrouwen in de toekomst, anderen zonder dat ze veel perspectief zien. Nederland, wij allen mogen hen niet vergeten. Daarvoor zijn we te veel aan hen verplicht.